Al mijn meiden in de tent, laat zien dat je er bent. Ik voel me helemaal zen als ik bij mijn meiden ben. Ik heb groot nieuws en grote plannen. Kom maar! Oh man, de E-tent! Ik ben hier lang niet geweest. Ja, ik wist niet hoe erg ik het gemist had. En jullie allemaal. Wauw, samen met mijn meiden bij onze Favo E-tent. Het voelt zo... Oh, tragisch. Hey, het BB Race Arcade spel is weg. Ja, het is wat vervallen. Niets dat een discobal, een nieuw arcadespel en een paar neonlampjes niet kunnen oplossen. Dikke pech. Ik ben weg. Wacht, dit is wat ik jullie wilde vertellen. Weet je nog hoe we altijd onze beste ideeën kregen hier in de E-tent? Nou, ik had er een die zo tof is dat je uit je plaat gaat. Ik heb deze plek gekocht. Yes. Dat klopt, Queens. Je kijkt naar je nieuwe oude Favo hangplek. Oké. Maar deze plek opknappen is veel werk. En voor het geval je het vergeet, deze meid is op tournee. Kom op, Queens. We gaan allemaal samenwerken, dingen regelen. Het gaat leuk worden. Yes. Leuk. Leg het nog eens uit, Royal Bee. Heb je net de E-tent gekocht? Jazeker. Oké, laten we er iets moois van maken. Maar waarom? Waarom zou je dat doen? Logisch. Dit is onze plek. Waar we geïnspireerd raakten toen we net begonnen. En als we allemaal meedoen en... Zoals ik zei, wat deze plek nodig heeft, is een discobal. Goed dat ik er altijd een extra in mijn kofferbak heb. Geweldig, Neonlicious. Neonlicious, ik ben jarig, niet echt. Volgende maand pas, ik wil een taart en een chocoladefontein. Perfect. Wat staat er als volgende op de lijst? We hebben niet echt veel tijd. Wow. We werken heel hard. Vanwaar zoveel haast? Nou, ik heb misschien al onze vrienden uitgenodigd voor een mega all-out feest. Om te vieren dat ik de E-tent heb gekocht. En het is vanavond. Nog een keer. Een feestje. Hier, vanavond. Meid, ik weet niet wat jij denkt, maar dat krijgen we nooit voor elkaar. Hey. Kalm, iedereen. Tot ziens. Kijk wat er net is geleverd. Royal Bee, waar vond je de oude foto van ons? Die stond jarenlang op mijn telefoon. En je weet hoe graag ik mijn favoriete Queens tentoonstel. Jullie zijn de reden dat ik dit allemaal doe. Dus help me een handje. Oh, iets naar links. Beetje naar rechts. Nee, je andere rechts. Zo ja, goed gedaan, meiden. Dat roept heel wat herinneringen op. We zien er sexy uit, toch? Absoluut. Als ik bij jullie ben, voelt het alsof er niets mis kan gaan. Oh! Zie je? De lijst. Geen stress, ik regel het. Kleur nummer 707, magenta meltdown. Deze meid kan alles repareren met nagellak. Royal Bee, je weet dat ik van je hou. Maar meid, een feestje geven, hier, vanavond. Dat is te extra. Ja, klopt. Het zal wel wat werk zijn, maar ik denk dat we het aankunnen. Dus, er is nog iets dat ik jullie moet vertellen. Ik heb niet alleen de E-tent gekocht, ik heb het hele huis gekocht! Bedoel je het huis boven? Alles? Niet echt. Ja, alles gekocht. Dus jullie kunnen hier slapen wanneer je maar wilt. Als je een draaiende 3-verdieping schoenenkast hebt met sneaker-etalage, dan spreken we. Ongelooflijk! Ben ik gek? Of is er plotseling een podium? Waar komt dit vandaan? Ja, deze plek doet dat. Het is de laatste jaren een beetje verrassend geworden.
maakt het runnen van deze plek een stuk interessanter. Wat bedoel je met verrassend? Er was niets verrassend toen wij hier vroeger kwamen. Er gebeuren rare dingen, zoals de kamer verandert in iets anders. Of een koelkast of iets anders verdwijnt gewoon. Ja, het is een huis vol verrassingen. Stoer! Nu we weten dat we deze ruimte kunnen omtoveren tot een podium, heb ik een geweldig idee voor het feest. Wil je de trailer laten zien voor je nieuwe film? Nee, we laten Lady Diva een van haar super te gekke shows geven. Hoe ga je al die robotflamingo's op dat podium krijgen? We kunnen gaan voor een wagen die wordt getrokken door robothamsters of wat dan ook. Wat zeg je ervan, Lady Diva? Even kijken of ik het snap. Eerst koop je een eettent. En nu wil je dat we alles laten vallen en komen renoveren. Daarna wil je dat we snel even een feestje organiseren. En nu wil je dat ik zing op dit feestje waarvan ik niet weet of het gaat lukken? Wacht even, Lady Diva. Ik begrijp helemaal wat je bedoelt. Maar je weet dat Beastheart op de juiste plaats zit? Ja, ik weet het. Ze is mijn BFF. Oh, maar ik kan je vandaag niet helpen. Ik heb vanmiddag videoopnames. Waar? Kun je het niet verplaatsen? Schat, het enige dat zich verplaatst, ben ik. Sorry. Kom op, Neon Kitty. Wil je niet mooi uitzien voor het feestje? Weet je... Toen ik dit idee had, dacht ik dat al mijn meiden er zouden zijn. Ik mis Lady Diva ook. Het was tof weer allemaal samen te zijn. Ook al was het maar voor even. Ah, iedereen is er! Tijd om dit feest te beginnen. Hallo daar! Oh, mijn hemel! Je ziet er waanzinnig uit! Dit feest is te gek! Royal Bee, je hebt het echt goed gedaan. Oh yeah! Het lijkt erop dat iedereen het naar zijn zin heeft. De Diva heeft het gedaan! Oh, Lady Diva, je bent er! En, oh, wow, ons BB Race-spel! Oh, staat mijn score er nog steeds op? Ja, toen ik het zag, besefte ik wat deze groep voor mij betekent. En wat er ook met jullie gebeurt, ik wil er deel van uitmaken. Oh. Mijn vriendin. Kijk, zo hoort het nou te zijn. Wij allemaal samen. Ja, daarom heb ik mijn muziekvideo hier gebracht. I can always count on you to catch my vibe. You have 100 times. So when I see you, doubt your shine like glitter on the ground at night. I wanna hear you scream. Rock to your own melody. Come on and shout it out. Say, I'm a queen.